Amsterdam. Zitten jullie mijn vlog te kijken? Ja. We hebben een discussie over de tompoes. Oh, ja, nou, iedereen doet het toch weer anders. Ja, iedereen doet het weer anders. Ja. Ik dacht, je moet hem op zijn kant leggen en dan kan je zo met je vork van boven naar beneden. Dat is ook een manier. Ja. Maar hij doet het op de heel kijkende vechten manier. Ja, gewoon boven, onder en dan eten. Je hoeft er niet zo'n heel ding te ontleden. Eet hem van boven naar beneden. Eerst het bovenkantje. Maar wat doe jij? Stuk naar onder. Je moet gewoon een vork pakken zo en dan dat alles er zo uitspat. Nee, maar echt, dan heb je alle smaken namelijk. Maak nog even reclame voor zijn YouTube kanaal. Wijs me even naar beneden. Daar is dus het YouTube kanaal van Bureau Kijk in de Vechten met allerlei andere leuke vragen. Knip ze met je vingers. Dat was heel raar. Doe nog maar een keertje. Is dat beter? Nee. We hebben een superleuke YouTube-serie gemaakt met allerlei vragen. Welkom bij Bureau Kijk in de Vechten. Wij zijn het enige bureau in Nederland dat 24 uur per dag op zoek is naar antwoorden op grote en kleine kwesties. Dat van uw belastingcentrum. Onder andere ook wat ik ook echt te gek vond. Ik ben helemaal niet van het voetballen. Maar hoe je, als je zo'n voetbalveld ziet bij een wedstrijd, dat die banen zo super strak ingemaaid zijn. Hoe dan? Ja. Nou, daar is een superleuk trucje voor. Zie je ook in de YouTube-video. Van Bureau Kijk in de Vechten. Kijk even, wijs met je vingers zo naar beneden naar de rand. Hier onder deze video, hieronder. Daar zie je het. Daar staat klikken. Een linkje. Dan kan je abonneren. Dat zijn super. En elke maandagmiddag hebben we een nieuwe video. Goeie promo, hè, dit. Heel goed. Daar had ik nog liggen van hem. Nee, dus Jeroen is een schat. Wat was je aan het doen? Dat is van Edwin van der Sar. Die doet de op je kop staan challenge. Dus we gaan jou ook nomineren. Ik denk er even over na. Alweer? Ja, we vragen ook aan met de kat. Maar hoe is het nou met je kat? Want ik zag net een filmpje voorbij komen. Dat was namelijk verontrustend. Ja. Zielig gewoon eigenlijk. Ja, nou ze gaan alleen even kijken hoe het met de nieren gaat. Ruud. Ja? Heb ik iets gemist? Hoezo? Gijs had vandaag een joggingbroek aan. En jij hebt ook een joggingbroek aan. Is dat een nieuwe mode? Nee. Carolien! Yes! Gefeliciteerd met je verjaardag nog! Ja, dankjewel! Als een arbacht. Hé, ik trakteer nooit op eten. Maar ik trakteer op antwoorden. Op levensvragen. Dus stel je levensvraag, dat hoef je niet hardop te doen. Ja, ik heb hem. Ja? Ja. Okay. Je zult niet teleurgesteld worden. Ben je blij mee, hè? Daar ben ik heel blij mee. 100 keer liever dan een slagroomsoes. Zeker weten. Ik weet dat. Ik had vandaag gewoon een frisse dag. Oh. En mijn vader is dood. Oh. Nee, is hij toch al heel lang? Ja. Oh ja, ik heb nog een tip, want ik was heel benieuwd hoe het ging met jouw verkiezingen voor beste nieuwslezer van het jaar. Ik heb links en rechts geïnformeerd over mensen waarop je stemmen, maar er is dus een kleine hiccup die mensen niet altijd doorhebben. Als ze eenmaal gestemd hebben, krijgen ze een bevestigingsmail en dan moet je nog op die link in die mail klikken. Iedereen anders dan telt hij niet. Dat. Mijn vriendinnetje heeft mij net bedreigd. Oh? Dat ze vanavond naar PLTS wil. Wat is dat een soort PTSS of wat is het? Nou, dat krijg je daarna pas. Een Pilatus en daarna krijg je PTSS. Pilatus? Ja, moet ik een keer gaan proberen, zegt ze. Ik hou niet van die hocus pocus. Maar je komt erbij moeten zien. Ja, ik was heel trots op eigenlijk. Dus ik dacht, dan moet ik even met jou delen en vooral met iedereen die nu kijkt. En denkt, waar heb je het over? Radio Freak Awards. Radiofreak.nl/awards. Stem op Martijn Nijhuis. Moet je nog wat mensen stemmen? Doe maar Jeroen Kijk in de Vechten, nog een paar. En dan mail ontvangen, link, klik, bevestig. Ga door met je leven. Zeg, ik breek bijna mijn nek hier. Wat is dit? Ja, het is een grapje van onze collega Ruud de Wild. Want? Die vond het nodig om daar allemaal water neer te gooien. En waarom zou hij dat nou hebben gedaan, vraag je af. Oh. Maar ik trap er niet in, hoor. Snap je? Mooi, hè? Ik heb deze echt al heel lang onder mijn. Maar gaan we uit een fopwinkel of wat? Ja, ik heb die neus eraf gehaald en toen dacht ik, dit is het. Is het jouw bril?
En die heb ik echt al heel lang. Sterker nog, mijn hoofd is nu zoveel dikker geworden dat hij gewoon al een beetje moeilijk past. Maar het staat je goed hoor. Ja, vind je dat je ja, ik hou wel van nerds. Oh, wauw. Staat je echt heel goed. Gijs. Wat tijd? Heb jij een joggingbroek? Ik heb zeker een joggingbroek. Ik heb gisteren een joggingbroek aangehad. Ja? Mijn vriendin had mijn oude joggingbroek aan. Wat voor joggingbroek heb jij dan? Een net iets te grote. En die heb ik dan alleen aan als ik gedoucht heb, maar nog niet direct naar bed ga. Dus dan ga ik op de bank liggen, Expeditie Robinson kijken en heb ik een joggingbroek aan. Heb jij een bril? Ja. Ja? En altijd als ik hem opzet, zeggen mensen, zet er gekke dingen af. Van wie is die? Ik heb geen brillenhoofd. Zelfs bij de opticien zeiden ze het. Ik maak geen grapje. Huh. Nou, als ze bij de opticien zeggen, neem maar lenzen, dan weet je genoeg, hoor. Ja, ze vinden me maar dat ik altijd alles kan hebben. Ja, tegen jou waren ze niet eerlijk. Jammer. Ja. Ik heb ook Spaanse sloffen dan. Van die harde sloffen. Ik ga ze voor je opzoeken. Die maken lawaai als je loopt. Ja, dat is het niet helemaal. Maar is het een grapje of heb je die echt? Nee, die heb ik echt. Ja, twee paar zelfs. Eén bij mij en één bij mijn vriendin. Maar jouw vriendin vindt dat goed? Ja. Ja, het is heel seksloos hoor. Mijn vriendin heeft een piano met Olaf erop. Kan dit er nog uit? Nee, sorry. Mijn schatje, kom snel binnen. Hallo.